Heerenveen liet zien dat ze net verneerd zijn heegstenen. Ontwikkeling Douwe Amos neemt vlecht. Loes Geurts neemt Auski van Nederland. Het is maandag 27 februari, dus dit is de sport in Bokkenslag. Goeie, in het komende jaloeren omtinkend voor de Friese sport van het oude weekend. Zo wienen we onder oren bij het NK Indoor Atletiek in Apeldoorn. En wij volgen je heegspringer Douwe Amos uit Drachten. Hij is de regerend Nederlands kampioen en wil zijn titel prolongeren. Verder een reportage over Oranje International Loes Geurts. Zij spelen haar laatste wedstrijd in Nederland en gaat naar Zweden voor een nieuw voetbalavontuur. En turn je het Ziedijk toernooi op het Heerenveen. Dat al razen, nou eerst het betellen voetbal. Sportclub Heerenveen draait ek na juster nog heel tijd mooi in de top. Heerenveen spelen in Alkmaar met het 3-3 league in een knotsgek dueltje in AZ. Tot het resultaat stak het Heerenveen van het tredde naar het vierde plak, maar met nog overwedstrijden te gaan bloot Heerenveen in de race voor de kampioenschaal. Het is sneun, de dag van de wedstrijd tegen AZ. Opvallend is hoe goed de sfeer in de selectie is. Alle reden eigenlijk zelfs, want het gaat poer best. En hierlien stier Jans nog maar een brakke selectie in de onderste regio van de competitie. En nou wordt de sprutsen over het kampioenschap. Het precies straalt eraan, hè? Ja, nee, dat is echt heerlijk. Je merkt ook gewoon, wij zijn er klaar voor. En nou mogen we het ook laten zien op het podium tweede, derde plaats. Heerenveen stiert voor de wedstrijd tegen AZ tredde. En dus ja, Heerenveen maakt het kans op de titel. Zo binnen het nou helemaal de feiten, maar bij Heerenveen bleven ze benamen realistisch. Wij zijn nog niet bezig met kampioen worden. En ik zei gisteren al, als het dan zo is, dan moet het dan maar. Ja, dat is net volle mis mooi. Nee, maar het is te vroeg. Wat vind je eigenlijk al van die aandacht, media-aandacht over de Heerenveen, kampioenskandidaat? Wat vind je ervan? Nou ja, dat is wel terecht. Je staat derde plek, dus dan... je hebt het allemaal in eigen hand. Dus dan krijg je dat. We zijn er niet zo gewend, dus dat is allemaal een beetje raar. Maar ja, het hoort er wel bij. Ja, waarom ook niet? Nou, precies. Ja. Is het realistisch? Ja, denk het wel. Ik bedoel, iedereen laat punten liggen. En degene die de minste punten morst, die heeft de meeste kansen. Dat is normaal gesproken altijd wel zo, maar dit jaar helemaal. Maar hoe het seizoen ek verrint, het is toch een beetje de revanche van Ron Jans. De trainer die toch zien liet dat hij van deze spelers een goed draaiende ploeg had. Even stemming peilen. Hoe is het met de spanning? Oh, rustig hoor. Lekker nuchter. Ja, heerlijk. Ja, we heel iets meer de Fries, hè? Nuchter. Ja, gewoon. Ik ben ook een Noorderling hoor. Dus, ja, nee, dat is ik zo. Maar is het gevoel, hoe is het gevoel in de selectie? Hoe je dat in de spelersbus? Ja. Is het beseffen een beetje dat dit echt een topper is? Ik ben geen specialist in de gevoelstemperatuur. Alleen we hebben wel aangegeven als het een topper is. Dan moet je ook individueel als team moet je een topprestatie leveren. En daar gaan we nou voor. Elsen niet fit? Daryl Janmaat speelt niet. Oh. Nee. Toch net vinken nog, knibbel nog steeds? Hij heeft toch het risico is gewoon te groot en hij durft het niet aan, dan doen wij het ook niet. Doken Smit. Doken, basisplakje hè? Ja, klopt. Alweer? Ja, alweer ja. Zit er helemaal bij? Ja. Hoe is het? Het is echt een topper dit hè? Ja, zeker na de stand wel, maar dat had je vooraf niet gedacht. Dus, 3 dikke punten. Rasmus Elm kan aan oernemen. Naar je Eltendoor. Kappen draai zit. Oh, doelpunt van AZ. Van Josie Eltendoor. De afvallende bal is van Djuricic. Helpt uit. Scott, doelpunt! Doelpunt van Heerenveen van Filip Djuricic. Oh, je komt misschien de 2 door. Komt hij? Ja, daar is hij. Zo, dan is er Roy Berend die de bal helemaal verkeerd trekt. Heb je erin? Hoe is het mogelijk? Dus dit is de bal. Die trapt het op de voet van Simon. Dorst vangt op. Wat een mooie Nassing. Nassing van het 3-2! Ja! Nassing van het 3-2! Ongelooflijk! Holmen, Breuer voorbij. Shit, met het tweede beeld. Nee! Het is een 3-3 en dan toch! Punt gewonnen. Hoe zou jij deze wedstrijd omschrijven? Toch wel als krankzinnig, denk ik. Het had van alles in zich. Momenten dat wij kansloos waren, momenten dat wij met de wedstrijd er vandoor moesten gaan.
En uiteindelijk een 3-3 uitslag, dus ja, dat was wel een mooi potje. Wij moeten dan uit naar PSV, we moeten nog thuis tegen Twente. Ook Heerenveen heeft nog een heel zwaar programma met Ajax, Feyenoord, PSV. Wij moeten ook nog uit naar Feyenoord. Dus er zijn nog genoeg wedstrijden waarin je op de top van je tenen moet lopen om voldoende punten binnen te halen. Wat vind je nou? Waar steen je hem kwalitatief in die top 6? Nou, ik denk dat wij wel bewijzen dat wij daarin thuis horen. En het is heel opvallend dit weekend weer, als je kijkt naar de uitslagen, dat de nummers 7, 8, 9, 10 allemaal verliezen. Dus het gaat nu om 6 ploegen die met elkaar gaan strijden om directe tickets voor Europees voetbal. En vandaag hebben wij bewezen dat we daarbij horen. Maar eigenlijk hebben we ook wel laten zien dat wij nog niet klaar zijn voor een voetballend kampioenschap. Heerenveen-onvaller Luciano Narsing moest hem van de middag melden in Noordwijk. Onder grote mediabelangstelling komt Narsing aan bij Hotel Huis ter Duin, dat het Nederlands team altijd bij elkaar komt. Huis ter Duin, het is zover. Het is zover. Ik ben er eindelijk en ja, het wordt spannend. Kon je het vinden? Ja, ik kon het vinden, alleen daar was afgesloten, dus ik dacht ik loop maar even. En wat verwacht je? Ik verwacht een leuke ervaring. En, Ga je spelen? Dat weet ik niet. Ik hoop dat ik hem een minuut mag maken. SC Cambuur wacht nog altijd op de eerste oerwinning in 2012. Het Oude Vreed, waar er op een nijverlen nou van de FC Emmen. Nou, in de eerste helft waarin Cambuur de betere weer, maar de kansen net wist te verzilveren. De tweede helft waarin Emmen hetzelfde die is het hier in de 70ste minuut een prachtig doelpunt van Bob Schepers. Invaller bij Cambuur zet hier Koenders aan de kant, dochter prima en helpt dan mooi cross uit bij de linker. 1-0 voor Cambuur. Net verzinnen in die fase van de strijd, maar wel mooi mijn naam. Maar Emmen kan waarom. Hier via de Groot, Vosselman nog op de lijn, maar die kan hem ook net pakken. En dan is het in de 84ste minuut 1-1. En dan viel hij wel een beetje aankomen dat het nog net helemaal klaar is voor Cambuur. Want Emmen die zet nog eens een keer aan in de slotfase. We zien ze nog de 2-1 te forceren. We zitten in de blessuretijd van de wedstrijd. De 91ste minuut. De voorzet is van links en de kopbal is van Sander Fischer, oudspeelder van Cambuur. En via de ene peel karoboleert hij naar het zietnet van de orenkant. Daarmee bezegelt Sander Fischer, oud-Cambuurspeler, het lot van zijn oud-ploegenoten. En dompelt hij die auto's in een diepe rouw. Dan gaan we naar de topklasse en daar zit Harkemasse Boys diep in de degradatiezwargen. Aron Sneun, water van Barendrecht met 2 verlen. Barendrecht in Harkemasse Boys gaat de boeken in als de wedstrijd waarin Romano Denneboom zijn eerste doelpunt scoort van de Harkieten. Dat is een aardige opstekker. Hij scoort al na 7 minuten de 1-0, maar Denneboom met krekt voor het skoft het veld verlitten met een hamstringblessure. Nevens Denneboom zelf valt de blessure wel bij en had hij goede hoop dat die komende wedstrijd te steuntje in ARC, de noemen lijst van de competitie, wel helpt. Gaan we van het voetbal naar atletiek, want de carrière van heegspringer Douwe Amels neemt een geweldige vlecht. Hij sprong dit hier voor het eerst over de barrière van 2,20 meter en jet dertig bij de beste 5 Nederlandse heegspringers eer. Dit weekend moest hij hem op een nij van zijn beste kans gaan litten op het Nederlandse kampioenschap indoor. Goedemorgen. Dan komt de titeljuwelen op Helling. Nou, zo makkelijk zal het net worden, denk ik. Maar ik kom in titel vooral verdedigen, Joet. Amels. Amels. A-M-E-L-S. Amels. Ja, Douwe. Het moet duidelijk wezen. Douwe Amels is nog geen bekende Nederlander. Maar hij is wel de beste heegspringer van het land. En veel succes. Bedankt. Amels vestigde zijn naam in de atletiekwereld definitief een paar weken. In Leverkusen sprong hij voor het eerst over de magische grens van 2,20 meter. Ja, 2,20 is wel een barrière inderdaad. Zeker omdat de zus dan ik dat was maar die 2,22 steek nou opeens 5e aller tieners is maar. En ja, dat is wel echt een barrière, ja. Ja, en wat doet dat met hij? Ja, dat is natuurlijk heel mooi, maar ja, vooral dat is dan eindelijk toch die progressie boeks die is eigenlijk al langer rond het ziekje wist is maar. Dus dat is vooral het mooie. Dat is eindelijk ik in het resultaat die arbeidsjust is maar. Wilst Amels hem onmeldt bij de wedstrijdleiding, maakt het zijn trainer Rini van Leeuwen hem druk over de positie van het heegspringen in de zeel. Die is net goed. Scheidsrechter spreken. Ja, want ik zie dat de hoogspringmat niet goed ligt. En ik wil graag weten hoe dat veranderd kan worden. Die wordt verplaatst. De hoogspringmat wordt nog verplaatst. Die wordt nog verplaatst, dus dat weet ik. Wordt die verplaatst, ja. Oké, nou dat is mooi. Ze gaan hem verplaatsen en ze zeiden dat ze hem op de sprintbaan gaan leggen. Op de sprintbaan? Zo? Dat vermoed ik. Echt? Dat denk ik, Dat zou best wel tof zijn. Ik kom van rechts onrennen. En van links hadden ze dan Volken al genoemd en van rechts net. Dus dat zou net eerlijk zijn.
Maar ze willen hem nou volgens mij een kwartslag draaien. Zodat we de hele baan eigenlijk als roemte hadden. Dus dan komt het wel goed. Onder omstandigheden zal het dus net lezen. Op de tribune treft Amos zijn trainingsgenoot, maar joet ex-concurrent Jan-Peter Larsen. Beide mannen trainen together in Zoetermeer en binnen de beste heegspringers van dit moment. Larsen wordt al 4 keer Nederlands kampioen, maar weet ook dat Amos hem intussen voorbij is. Het is super goed voor het Nederlands hoogspringen dat er weer iemand boven de 220 springt. En Douwe is natuurlijk heel talentvol. Hij is ook nog jong, dus hij heeft nog veel mogelijkheden om nog verder door te groeien. De warming-up zit erop en Amos is klaar voor de wedstrijd. Hij ziet nog even contact met zijn trainer, die het net vernuver is over de ontwikkeling van zijn pupil. Ik ben niet verbaasd over de ontwikkeling, maar wel dat het nu zo snel gaat. Want we hadden eigenlijk gepland dat hij dit jaar over de 220 zou springen. Ja, dat gebeurt eigenlijk al vrij snel in Duitsland in een wedstrijd. En nog makkelijk ook, dus ja, dan, dat is wel de verbazing dat het zo snel gaat. Ja. Maar ja, het is al een aardige curve die Douwe aan het maken is. Hij is degene die zeg maar, op jonge leeftijd al heel erg hoog springt. Er zijn er niet veel in Nederland beter geweest. Dus ja, het gaat wel snel, het moet niet te hard gaan. Is je daar een gevaar in? Ja, het gevaar is dat je zo hoog gaat springen dat je lichaam er nog niet klaar voor is. En dan komen de blessures op de loer. Hè? Dus. Daar zal de dragster dus om denken matten. De wedstrijd verrint nevens verwachting. Amos en Larsen bepalen de titelstrijd en brengen elkaar naar behoorlijke hichten. Beide helden ze 2,18 meter en dan komt de Lotte op 2,21 meter te lezen. Beide mannen falen op haar eerste 2 sprongen en dit is de laatste kans voor Larsen. Het is krekt net, het scheelt haast niet. Maar Larsen helpt het dus net en dan had Douwe Amos nog 1 kans. Hij maakt opnieuw de grens van 2,20 meter voorbij om de titel te pakken en hij docht het. Voor de tweede keer op Riegen wordt Douwe Amos Nederlands kampioen. Die treddenpoging op 22, toen moest ik wel. Nou ja, en technisch jongen wie het net een fantastische sprong, maar ja, wie wil heeg en heeg genoeg. Ja, we werden Nederlands kampioen. Ze zeiden wel eens dat het prolongeren van een titel moeilijker is dan de eerste keer winnen. Maar ik denk dat dat zeker het geval weer. Maar ja, het maakt het wel extra mooi. Amos wil dan zijn persoonlijke record nog onscherpje naar 2,24. De limiet voor het EK deze zomer is 2,26 en voor de Olympische Spelen moet hij 2,21 springen. Maar daar komt hij net aan. Het bloedt bij 2,21, maar hij is pas 20 jaar en de beste jaren moet er nog komen. Maar de Nederlandse titel, die had er binnen. Het 16e Siedijk-toernooi is voor de meeste turners het begin van het nieuwe seizoen. Dat geldt trouwens net voor Epke Zonderland, die het volledig in de opbouw is naar farm behoort op rek. Twee mogelijke opvolgers van Epke hebben een orenmissie. De beide Friese talenten Justin Zuidema en Rick Jacobs kennen haar op het Jereveen bij de selectie voor het jeugd-EK-toernooi. De grote publieksloeker is vanzelfs Epke Zonderland. Maar hij past dit Siedijk-toernooi net optimaal in zijn trainingsopbouw. Eigenlijk zit ik nu in een trainingsperiode, maar dan zit ik met het verhaal dat ik nog vormbouw moet tonen. En dat is oer 1 mannen in Cottbus. En in dat traject past het wel weer, want ik heb nog geen oefeningen eruit. Het is weer de eerste dag, dus het weer even afwachten. Maar als je van nou ben ik eigenlijk bezig met deze oefeningen, gewoon basisoefeningen. Dat is zo meteen op het moment van Cottbus, nou, dat ik in onzekerheid meer is, dat het dan makkelijk lukt. Maar in dat traject past het wel weer. Dit is Rick Jacobs. Hij is 15 jaar en komt uit Ljouwert. Hij hoopt hem te plaatsen voor het jeugd-EK in Frankrijk. Epke Zonderland is zijn grote voorbeeld. Ja, wij trainen met hem. Maar ja, ik ken hem al redelijk lang, maar ja, hij is wel een topper. Is hij voor jou zoiets van, goh, als hij dat kan, daar wil ik ook naartoe? Ja, zeker. Kan dat? Als ik hard doortrain wel. Nou ja, zijn doel is 2016, Rio de Janeiro, de Olympische Spelen. En daar doen wij alles aan en hij ook om dat te halen. Dit is Justin Zuidema. Hij is 16 jaar en komt van Minnesgeer. Hij maakt 2 jaar in zijn debuut al op het jeugd-EK onder mij 18 jaar en wordt jongen als een groot talent. Wat betekent Epke voor jou eigenlijk? Natuurlijk een groot idool. Ik train wel samen met hem en ik hoop dat ik wel zo goed kan worden als hemzelf. Dus in ieder geval hij is wel een groot voorbeeld voor is. Wat mogen we van zo'n jongen verwachten? Eigenlijk hetzelfde verhaal als Rick. 2016 Rio de Janeiro. En als dat gaat lukken, dan worden we allemaal heel blij. Epke Zonderland docht mij op 2 stellen.
Op Brege helpt er net alles uit de kost en vanwege een knibbelblessure kiest hij voor een veilige landing. Ik heb nog een knieblessure. Het is even jammer dat het dan op zo'n moment gebeurt. Maar mijn knibbel heb ik pas echt nodig hoe te mennen. Dan kan ik geen koprollen met meidje. Maar nu heb ik bewust gekozen om na elke oefening geen landing te maken met mijn koprol. Dan op die manier kan ik mijn knibbel nog wat ontlasten. Want op dit moment zit ik nog in een revalidatietraject van mijn knibbel. Dus die kan er net zo heel veel hebben. Voor Justin en Rick geldt dat ze op deze meerkamp bij de beste 10 junioren eindigen moeten. Dan komen ze in een voortraject voor het jeugd-EK, dat uiteindelijk de beste 5 hinnemaaien. Op dit moment, waar staan ze nationaal? In de top 10 staan ze gewoon goed. Ja. Top 10 is een ruim begrip, hè? Ja, dat klopt. Ja, dus ze doen hartstikke goed mee. Komen net uit een blessureperiode. Dus soms gaat het heel goed en sommige dagen ook niet. Altijd heel lastig met junioren natuurlijk. Zitten in de groei. Dus ze hebben veel pijntjes. En ja, sommige dagen gaan ze echt super. En de andere dag is het heel slecht. Dan gaan we weer naar Epke Zonderland. Want die maakt orenmannen een scorehelje van 14,5 op rek om vormbehoud te tonen. Hij traint nu op een uitgangswaarde van 16,7. Dus dat zou roem voldoende wezen moeten. Dat is een veilige oefening. En dan is die kans ja, bijna zo goed als 100% dat het gewoon gaat lukken. Dus een lietse kans dat het dan toch even in zit. Misschien ook wat omstandigheden, maar ik weet eigenlijk wel voor nu dat het volgende maanden dan lukt. Dat in ieder geval clear is en dat ik me verder geen rekening mee moest houden in mijn voorbereidingstraject met het vormbehoud. Dus bij de junioren turn je nog net op hun allerbest. Justin Zuidema wordt uiteindelijk 9e, toch een misleren voltige oefening. Rick Jacobs docht het een beetje beter met het 6e plak. Dags hoop je ze beide in de toekomst lieke goed te worden als Epke. Kijk eens even 10 jaar vooruit. 10 jaar vooruit, dan hoop ik dat ik op EK's en WK's sta en medailles haal en ja, ook al de Olympische Spelen. Ja, het zou samen kennen dat op hier, als het een beetje in mij zit, dan kennen de jongens volle stappen meidje en dan kennen ze ik samen stenen. Dus, maar het is altijd een ouwachtje. Het is toch wel een lang traject. Voetbal International Loes Geurts had een contract tekenen bij het Zweedse Wietje. Arone Vreed spelen ze haar laatste wedstrijd voor haar Joodse club Telstar. De 26-jarige in Hichtem Benne Loes Geurts had een contract tekenen voor 1 jaar bij de Zweedse promovendus en wij winnen bij haar Auski-wedstrijd. Rom voordat de spielersbus van Telstar onkomt bij het Zwolle stadion, hebben wij de eerste blommen en dit grote cadeau als jongen. Want Telstar wilde net samen om voorbij gaan dat Loes Geurts haar laatste wedstrijd keept in de Nederlandse competitie. Dat is een groot cadeau. En dat voor een keepster die eigenlijk maar... 4 wedstrijden. Ja, ik heb ook gedacht aan de reclame van Randstad. Van die jongen die zei van het waren 2 fantastische dagen. Maar wat is nou een passend Auski cadeau voor een speelster die maar 4 wedstrijden mooi voetballen heeft? Daar zit een heel mooi ding in. Maar na de wedstrijd krijgt u dat te zien. Ja, maar ik mag nog niet stiekem weten wat erin zit. Ja hoor, dat mag. Nou, zeg. Maar dit komt toch pas later, neem ik aan. Of is dit live? Nee, het is net live, maar we houden de spanning er nog even in. Iets zo zit de spielersbus van Telstar voor de Hatingong. En het is voor Loes Geurts een dubbel gevoel dat zij hier nou haar laatste wedstrijd in Nederland voetballen zal. Het is wel jammer natuurlijk, maar ja, ik ga een mooi avontuur tegemoet, dus daar is prima. Ja, ben je nou echt avonturierster? Nou ja, het is niet mijn eerste avontuur. Dus, Duitsland, Amerika. Ja, en nu Zweden, dus ik heb er zin in. Geurts wie bij de start van de Nederlandse vrouwenscompetitie de keepster van AZ. Ze waard in totaal 3 keer landskampioenen. Maar doet AZ de stekker uit het vrouwensvoetbal hellen, maakt Geurts de oerstap naar Telstar. Een handvol wedstrijden had ze in Velsen spelen. En toen kwam de mogelijkheid om de oerstap te maken naar de Zweedse competitie. En dat is toch een droom die uitkomt. Ik heb 4 oudere broers, dus ik voetbalde op straat altijd al. En ja, mijn broers, een aantal wilden natuurlijk ook profvoetballer worden. Want nou ja, hoeveel jongetjes wilden dat nou niet? En toen ben ik ook op voetbal gegaan. En ja, voor mij gold gewoon hetzelfde. Ik wilde ook profvoetballer worden. En het was altijd heel moeilijk voor vrouwen. Maar inmiddels is het mogelijk en ga ik het gewoon doen. Ja, moest je profvoetballer worden of profkeepster?
Nou, wel vrij snel profkeepster. Maar het maakt eigenlijk niet zoveel uit als ik maar met voetbal bezig ben. De binnen zijn 50 Telstar supporters mooi reizigen naar Zwolle. Speciaal voor het ouskiën van Loes Geurts. Haar heid en haar mem zitten op de tribune. En dit is haar ooit jeugdtrainer. Doet ze nog bij Res uit Bolzert voetballen. Doet Loes nog maar sectionier wie, kon haar jeugdtrainer wel zien dat zij een soort talent heeft. Die spelhervattingen is heel goed van haar. Het met voetballen. En ze is niet groot verstuk, maar toch de hoge bal, die pakt ze heel makkelijk. Het was jammer voor Res dat het niet een jongen was. Maar dan had ze een hele goede keeper geweest voor Res. Als Loes van de onvierster van Zwolle de blommen kregen het, kunnen we eindelijk los. Want er mat op deze feestjoen echt nog gewoon een wedstrijd spelen worden. Tjin de Hekkensluiter. Een ideale tjinstander voor een houski-wedstrijd. Soenie Seze. Een dikke oerwinning en de 0 horen. Dat is de opdracht in het voor. Maar Loes had net een heel soort het wan. Eens een keer een waaromspeelbal. Een doeltraap. Nog een waaromspeelbal. Hey, een vangbal. En dat is het dan wel. 2 keer komt Zwolle bij Loes in de buurt. Dit is de 1-0. En een paar minuten later de 2-0. De stemming bij de Frolie van Telstar houdt in het skoft dan ik net echt oer. Nee, het is niet echt een feestje. Ze spelen slecht en ja, ik hoop dat de tweede helft beter gaat, maar het is nog niet fantastisch, nee. Ik vind het ook niet echt een mooie wedstrijd. Maar we hopen op betere tijden. Ja, als ik eens naar dan jou ook Loes de Gutterliek. Ik zou lekker naar Zweden tegen. Ja, zeker. Ja. In de tweede helft van hetzelfde laken een pak. Er is echter 1 verschil. Er vallen geen doelpunten meer. En dus neemt Loes Geurts Oski met een 2-0 verlies tjin de noemer lijst. Nou ja, dit wie het dan? Ja, van een klootuitslag ook. Nou, de laatste minuten begin je er pas aan te denken. Ja, dan is het kut dat je zo, om het zo maar te zeggen, dat je verliest met 2-0. Maar ja. Het hartstikke Telstar is nou afsletten. Nog een laatste applaus. Een laatste keer op de foto. Een sjaaltje van haar jeugdtrainer. Heel graag willen hebben. Dankjewel. Succes, heel verder. En dan voor de allerlaatste keer de catacomben van Zwolle. Loes is in kwarten te bewonderen in Zweden bij de promovendus Wietje. Hoe is die Zweeds? Nog helemaal niet goed. Ik spreek nog 2 woorden misschien en meer niet. Maar dat ga ik heel snel leren. En welke 2 bin dat? Bra, dat is goed. En wietje. Dat is alles. En oh ja, we moeten vanzelfs nog even vertellen wat er in dat grote cadeau zit. Het is een foto van Loes. Maar dat ging je misschien al verwachten. Nou, het zag via de sport op deze manje. Thomasje in uw Boppenslagcafé zullen we praten over de prestaties van sportclub Jereveen. Waar weet ondan hoe dan ik nog een hele gezellige jongen. Dag.